Hallo, welkom bij Teske Tutorials. Ik ga jullie laten zien hoe jullie en dus moeten maken. Eerst doe je je hoofd. Nu gaat de ogen had ik eerst gemaakt en nu doe ik de mond. En ik maak ook mooie balletjes. En lukt het heel veel lijfjes. Nu maak ik de pootjes. Nu maak ik de vliegjes. Ik ga los de make-up doen. Nu maak ik de voetjes. Stripsen, lammeren en vlinders. En een kokon. Dat zijn niet al waar ik door ga, maar ik maak fantasierups. Jullie kunnen ook een fantasierups maken. Kan ook. Ik voel een beetje te cool. Hij heeft een hele dikke kont. Hij heeft een hele lange kont. Ik maak nog een paar pootjes. Zo valt hij om. Want het is te lang. Maar dat heeft hij. Nu ga ik een boom maken. Ik maak een appelboom. Ik maak een takje aan de boom. Een hand heeft hij. Hij heeft een hand. Hij heeft een hand. Maak hartjes. Het is ook leuk kleurtjes aan. Nu ga ik het gezichtje maken. Nu weten jullie ook hoe je dus moet maken. De lucht is in leven gekomen. Kijk hier. Oeh.